Oh, they have drach hemsen and shachten show when you. They have cow flares. Oh, the lily wee. Yes, the ram gear one. Den talu ulu bog, ulu was Ballaugh, raya, the Mississippi as the bog again. Can be to go muy renugre. Oh, the innocent and Mary McLean From was Campbelltown. Campbelltown. Say, as the Dunya said, as the Nena Mega Colin Campbell. As the Ram Gil Galbanach. Well, the singing talu the Killey le Jew. yes. Oh, listen, tegel the minus. Oh, we my agla. Oh, they. Oh, we tegel kid. Ulu in the Valgre. Oh, the tegel lulu. Tegel lulu. They. Oh, the seven. The singing tegel lulu version, grey. The seven May. Yeah. The bonus and glare Kevin Navel. Lightly the bell. Yeah. And you talu rish for nyak was nyalban, Harry? In And you jenu talu rish for nyak was nyalban. Hello, Miru tegel lot weg. No. In me lot actors in favor go kreljan in Sage. Oh, Shane, Ty Saljan. Sage tourist. Hudson than an mega. A simple skid man in a mega. Eh. The Miss Miller in the room. As an Atalu rat on Skilk. Oh, we take a bedridden we emigrate. Brother? Yeah, over singing Tegel Ram Joe, Le Joe. Yes. That Lord Fear Harvey than Albany. Yeah? That Lord wrote Harvey. Yeah. Yes. And the yearning nish. Yes. And the yearning tads and that Lord Garrison Jowl he. Yes. Lord Garrison Jowl. What has the way of putting a hinge do? Oh. That's the ram better on this. Oh, The little bell. hurt lum leaden the bed and You being both. Long then the Baroness. Go in Scaven. I do that nakro be mona scadan goal. That Fear Gordon Little the. in Backshaw. Hey. Well, Nishan trade the Corrad Sheesh on and Gowra. Gavin, well, Nishan and trade the Corrad Sheesh on and Gowra. Miss Gavin. Same say. Tim a gip and trade Sean, well. What to Miss Moore in the well? Well, Hey. To Miss Moore in the well. oh, Tim was died there then. Was putting a hinge. Tad bonus ulu Albanach. Oh. Anellach tree na care better than Mananach one. The baby was Nobel. She ulu was Nolban. She. As an elmana gilk gol that it. Tree na care jow lot gilk just the shen ulu. And then the dinner eggas and lot gilk. Enel. And said grey, oh, hanella few, the lot gilk nish. The shen ulu bachnad Harry Navel. She's the Miss Moore in the bell. Yes, the shen bachnad. Here vai the rail and gilk blue Navel. Rail blue. Say. And then she is flashed and mana gilk nish, well. And then we clashed in Ballanayre, is it? No. Well, you're nagging Charles Cleary last year, Harry. En me a pagan er zo'n stammertnis. Ja. Is menen John Kneen de wonderen of zo. Is wij predeel is os Julius Paulna. Is wie in een greder whether zit zo de kuchiliorum. Is er een me pagan voor zelf. Ja. As well me talu rish shack the other hand as do they rawi chit. Oh, in me zo. As some is cred the genuoren. For ik de genusurian. Ze missen klaarsten de wel a genusurian dat bag wanneer. De kleine wel. Hey. Wie in de visie. Oh, bier He'll have to be poor the trist. Oh, let that get in post, yes.
En hulle few, kan er few smonnichten, wel a few de gadan poest na den. Simmers en Er was ro poest. ro. Rau. Dis wa shen, Harry. Na rau shoe sam suri, o geit in de man. Ro. Ik wens je kunt de weg in brengen. Ro mi zo gol. Ons in taienos nonnen. Na rau. Oh, wow. Ro. Dat was vader share for goose sheden, hoor. Je. Vader share for goose. We mi gol was ramde kiden was os in taiosos skillemel. Dan? Zet we gather na sheden. In B os een bullos skillemel. Zijn een gille wie golos een beeleenig is we alle liggen binnen is in een binnen liggen een bul wie jij is wie maro. Ja, when een bilje ligger er dan je heden. Jee. Er red. Yes. Shen job ook meneer en rau. Oh, job bagler. Job bagla. Nee, de jaru. Yes. De ram ran egg was a ball showing this, Harry. Oh. Was an ellen. Het chit was njeren, is njelden, is ballen nekkers, dat go geideren, de deen egg, zo. Kid away. De ram ran a egg. Mijn eger ons billish meneer. De lom ledden de skibbelty bachti. Typically well. Dan shiru klaast men vaders hen. De skibbelty bachti. De Mickey in me class en ik even hè. Wel, de shen een slijt, de chit was sasten wel. Hey. In de Jorian. Hey. Dat doe je al gaan poestrischen, dan je egg manlachers, ram heugedegger. Hey. Ooit ten valje lom ledden de mijn egers. Dat doe je lei rust. En hij had kill man reddag zo taura. Lig in de wel. En te rood che dat is hij. Hey. Jo man has skibbeld die bach die chit was shoes egg. Oh, we put you chit so. Voor wat grey cottonballer is. Nou. Yes. Shen in wat get wat jij. Zijn en hem wat grey. Wat kon ik dan net een twee wat chit, Harry? Oh, en ween ik mis je. Kon ik dan in twee wat chit. Wel. Wat gal me geet als een kaat. Nachher wat, dat is de kabel. Dat is geen schiet als een karragan was Ballaugh. Jean John Kneen dat kring. Een gauw. Kan het dan doen je sheden? Oh, dat Gino de Mai. Wel een soel doel. Hanel, kijk, bonus was de unhulenegger. De ontoelegger bonus soel. Als een vuur alle te Mai de luwe. Dat is een vagen ja. Het is een traditie vagen dus neemjen soelen neggen. En de fiolken, hè? De berg mission, zo'n journal zeggen, wie mi journal. Wie mi zo'n goal megeet tussen draaien zo. Ze, zo'n tweebel soel Mai de luwe, nou. In twee waar mi zijn mijn soelen in goal, waar mi goal in leen ik dreven mi lesje mi go mooi is hij klei red mooi. Ze hebben je klaar gezien. Dus tamat dus in dreven mi go again me De bergen schillen red berg ook al maar de luwe. As Ballanayre done shan, done je Danny Cain. Dashen te bel som senish. Yes. As ak te vier chingish te me kral. Dashen viermal vergreden wel een ching agla. Zeker wel. De gas vier shan is. Oh, het is gewoon een keer vier dus jij wel. We niet zo, we niet. Het zit bergen mis. We zo kieden. Er zijn niet zit mannen kieden. Was pannen hinge.
os een school, os zij. Kid dan in hem. Davidson. Watterson. Watterson, oh, she. Katrina Kadair. Katrina Kadair. Yeah. Yes. Zoe son Lord Gilchrist. Oh, hello, son Lord Manor. Hello. Hello, you saw son Thomas Nish. Hello. Oh, the lad had Leslie Quirk and Count Jag. Tesh and Chip Ties on an Alec. Well, Teers and Talu Vretnach Nish. They go. The fair geese though, that are sudden. Oh, an L. And then I said another. They bonus pustrish and Doody was Talu Vretnach. It hasn't smonach and the Vellas on Gavin Post, Harry. Well, The same job out in this novella. Oh, they go guide and do the enach the shen. a little. One is asked a keel. Now, sure you be. Take a egg, Harry. Sugar, clear, melon, Hello. Erin. No, bed in the bee yet, Trevor egg. No. Hello. We pech, we pech dunne enach as we laal gold als een kin. As kouwe hin als een kin. Die geen beetje als een kin. As we laal peerde eieren gleden te kure. As is in een bednegge ten eieren broeg te rot. Jono maar luwe. Zo'n tamilaal in eieren gleden zo'n Daniele, te mi gol again. En gol, hè? In klas en zijn in de voorrechten in een boel bij. Dat deed ik vrij als een leen shen. We zetten dit maar hier. Where the jarrow one, where the jarrow. Oh, dat deed je maar als een leen shen. Yes. Tan griden chit through the boil and this one, and a walk very late. They have each a dunny yachamacht you. Ruby me piot de berg mission vagene nemjan sulunem. We mission vagen rudder naar het be. En mission vagen rudder be nice. Dan is een leid, peper naar de bie. His father the henna then the Sulan had gol the Sula Sharon. Oh, vier vader hè? Thomas Nis. Hamel must in a care blidden, no? Gewoon twee zitten hè? Ja. We penen, we doen je was from say so. In Treshen, Corkish, Harry Corkish, Oh, sí. in Sailmaker. Sí, sí. Es Timarones, Sí. Timaro, Tenne mij een doen shen. Dat de rubber boots resh. Shen een paar en een mega. Shenny, Oh, nee. yes. Harry. Run at gold all touch him. No, run at gold the maul and Shelley red. Run at gold the maul. We doen 11 of zo. En dan go door een jaar wie mij de luur is een zeedegen, is een tre, is een gedden, douche mori, en dan greed door een bedden, zie dorge eglig, in lees zo, is wie, ben soede nege, olie was soel. Ben zeedegen, olie was soel, lesen, soede nege, of een nee. Oze nee. Gee, bunny me one. Shen hagla. We
vi fede go bedridden go krel genegit bedridden boer. Een persoot dat wij. Ti marones. Voilà. Wanneer zijn een haast en zeilshaw. Wel. Bine bedridden mooi os van een hintje nog, hè? Bij merach bedridden. Middag. Het gaat mooi middag. Merach, nee. Als de mis geestjach de kaartjes kentad. Tamelt de henna nestreva o lot me get een nurga. Wat kommer los Ballaugh. Als me kan een donje stjorden van een mega. We chip, we gol me get de kabel ben. We verseg gol sis. Tussen een luna nega bonus. Konjacht net de hen. Sem is moe een ren. Trevad krek alach eigen nurga. Krek rudden mellisjes hebben. Yes. Dan mi geestjach rish in de korte shen en tamelt de henna. Tami tigger nis. Je gent de ek na journey, sis os na korchen. Welle? Sjoes is Johan Kring en gauw. Kunt je ook goalmannen dus naar Murgeren, Harry? Hello. Over ram kabel is alle gol in de leen chen. En al doen nis. Tim is moe aan de weg. In Pernach. Kiesto. Terwijl de getting de lot en gik os skillemellen is. De vraagstel gol of skillemel. Als de moest J.J. kinderen gultman nachgesehen. Wel, neem je zo'n pedeel wegje. Dat zit nis. En dan laat we kinderen zo'n vader tot go. Trine keer meer. Dat genu de mai. Dat genu mai eigenlijk. Wel? De voor zijn at een enige kweel. Brian Quail. Quail. Teschen genu de mai. Wel, zijn pe. Nee, dan doe je egg. Wel? Was kweg is feed blind ees. Dat is Het moest shame rein zeggen, yes. Teschen genu de mai. Dan mai eigenlijk. Let net de neinste egg Killey. Dat zeggen die vreel en schapbeg. Nessie Killey te Nessie. weg. Tim is in mis. Teeschoon is. Dat wordt net de beneinste veil. Krijg die vreel en schap zijn. Beneinste veil. Tim is moeilijk. Die maroon is. Handelt dat de henna. Wel en er een donje bij vreel en schap was Ballaugh. Wanneer een mega kamin. Kamin? Die doen je veel maro. Wel? Wezen doen je krijt, heb ik zelf. Ze doen je veel maro. We doen je mij twee bij goal, naar wij. We hebben ik klassen. Wie wil de toerist te houden te zijn. Wel? Zo zeven. Dat is er. We krijgen als een muggen. Wie krijgt Owen. Owen is zeven. We hebben je klassen bij Prichua, naar wij. Er was some gold as some keel, mannen, Harry. Clever leg. Gold as some trouble. We gold moest een kiel lezen. Hallo? En we gold as een kavel. Als je roer en trouble als een korchen zijn. En we roer een kavel zijn, hè? Krijg kabel En hou ik me in kavel zijn. Ren? En ze roer me roer stag.
was een kaval in Corachanella. Hoe gold is een cavalus Ballaugh? Was een kaval uit Ballaugh. Zie, te doen, when meisje zo gist, daar we Juno taaien no, was Ballaugh nis. Zie, als de skille meel nis, de ram taaien no sen. Zie. Gar is in Ballanayre. Als dan taaien ogen de sen, zo tego. Te moer eigenlijk. The trouble tie erged no. Some een bank tautego. Isle of Man bank. So die mai aglach. Tie moers leje. Leking wel. De Gintje clan. Gintje clan. Hanel brekten on. O zijn vi ram ogen door skille meel nis. Zonte. Leking be. De lal bolmoer. Told you an erged like the national mother. Zie, dat chitte zo, als dat kanneke en de bolen, de taaien, Dat kan ik roelen. en hem helle en de bolen. Je nu ramjiel. Als de shaan bon hier er toe is te grey. Had je net de breg gol back gather. Jen. En dat zo'n gol rash, de sausten, en kommel saus, en het laalde wie een uitreeltag. Dat trogel taaien is gol megiet. En toen nu laalde gern als een keres feed. De rui in Ellen. Ellen is hier wel. Ramsey was a keres feed, Harry? Was toelish? Of toelish? Toelish. Was een keres feed. Een tenwal te Was een taai, Shen. Tenwal? Wemmy zei Keaneylan. Dat een mugge? Ja, mege. Nou. Wemmy zei Keaneylan. Dat jou? Wemmy zei blind. Wemmy eken bolsjen lafsjede. En Wemmy roe eken in bolsjen reme. Dat jou? Dan taai dat grain keres feedrish of stoelish. Dan taai moe. Nou she do was a bolsjen. Hello. Wat is een taai moe? En dan moet ik een man met git thuis. Dat jou? Lekker als je mannen is hen. En roem mannen als doel is. En dan doe ik few en ze bij. Before the share of the two. They led in the jury and would you? What's 68 men and 68 in Manx? Die feed is hoog. Ik weet het zo. Yeah. En roem als doel is. Tussen Miguel, tussen Ischen. Dat jou? 3 feet is hoog. The Shannon kid. En roem in ik mis. In Bolwe. Dat jou? Als the Shannon kid 3 hours was doelish. 3 hours. Shannon kid 3 meer doelish. 3 hours 3 feet is hoog, blinden days. Ja. Dat jou? Er wordt zo'n gol megiet mannen als een shaan lijn met hij. Hello. Ik kreeg maar Ramsey, Harry, als je doet, mannen als Ramsey. When you from say, let's killing the lure. No. Holy kid. Simmers. Kiss wat gedden. Ram the kid from say. Als kiss wat gedden is en nou schul. Schul lulu. Dus Ramsey is. Let me go mention in Shandonia, the bear man is miss. We go lejaro dus, crecaro dus Ramsey. It's when we go mention in fisherman. Ons cat. See. Als je zo'n lot julkus. We some lot put. Ik kreeg dat je kunt dat je vallen jäger niet doen.
Tad lal the lot gilk. Well, it's money from the valad lot the mine then. Oh, and some John mine there. Wel een gilkain mij de luwe. Eh? Wel een gilkain mij de luwe. Oh, Hegel and gilk ein, my the lure. some is more in the world. A canella hammers and gilk gollus na shan land, vela. And And A bie voor en is dat er bie de Danny Cain kol me geet en ellen en de dek hachelen hebben. be Me short shit. eh, Wel een klaas en dat go safari. some is less than that. Ja. that jinu shia naglach na vela. Over there. Yeah. The gas bajalach nish. And lightly well. The gold the cow rish. That is money. Lightly well. Oh, the flower holy there. Ja, hold it. Yeah. Yes. In een huis van je. Wel, dat lal, ja, zijn arach, zijn heel het geven is. Dat lal, de cherem, zijn ouwe, is dat geven, palsje, ja. Dat is de goal. Ten aru ulu vlug, zijn arach, ten op een ulu, maru, zijn ostje. Yeah. Zijn een huis de goal, is man in. Nou, ze kon de mannen gen gilk de goal nish, ja. And Wat de ram slij on, gaan slij is dat grede de la maai de luur, als de slij jelle on is dat grede o hanelle hamma. Is een heel vis zijn tredders monniken. Dat grey de nachrouwen de gereen een garu de luwe. Ze kregen eigen tuin, nou wel. Dat hanel zingen nach den eeg voos. in there. Thuis able de tigler mij de luwe. Yeah. Oh, Shannon ass one, yeah. Shannon ass. Dus te verder of zo is die en er is een paar in de been. Well, Is die gewoon begeet op zijn taai en iets meer dan daarna schul terug in Hollywood in taai zo. Jerry. Er zo'n paar in de been. They dole, well. Zee. In de mega Killey. Killey. Kelly though. Oh. Yes. Accreditation chit wash, Harry. Hmm? Accreditation chit wash. Koi Killey. oren die Tommy smoort in de villa was doelish. Was doelish. En smoort in de villa. Oh, okay. En dan honestly, als de bol shown is. En Dat wil u goeie ijsjes zo, Harry, nou wel. zee. Get een pelsje de ijsjes. Pelsje de bie. Oh, Ja. moet er getting pals at the bee, begin. My. Is lavi gledden. Oh, de puits at de beagle zo. Well, Dus dan lavi maar is. eh. En dan heb je ook gedaan. As cred me gaan na bonders. The lads in my. Hoort hè. Wel het. De mijn eigen dat genuine bonders. Hoort hè. Ten then so was in was Union Mills. Okay. Was in Tayoshan. Yeah. Hey. And then Nina saw was and then the bag and the Joe
rung på del i jorden, och jag såg det. No. Det var take on med git John in the Abbey and Mari. There. Wel Jörni je bij je zo. Jenny. Niet Jörni. Jörna. Was njeren. Jeren. En el vi tegen de wel. Hudson Lawton Gill. Maar nou wel. Maar eigenlijk. De hohen voor alle chitnis, les Juliard. Toen je radlach was from zee. Ilje radlach was from zee, wel in red. Deze is gewoon nisch. Kist dat John nisch, Harry? Autumn is. Gips John en er fjord nisch, hè? Wel, Jim was een nada. Nee. Emigrating, de gasten zeggen. Dat is de Hollelij, hè? Tegen de kern is ook dus zo.